Amita Lintje El Mondalek, Hospital Sempertij. Maar kom ze terug naar Horacio Odiber Hospital na 1980. Maar toen maar dus we kwamen luna di break, maar ben back in dienst na 1997. E ultimo just 2 anos met trabajando na HOH Academy. Promeque sei, minha tra gewoon na klassenafdeling para paar die anos e outro just 2 anos na verloskamer. Na HOH Academy met de clinical teacher. Junto com minha outra colega, nós organizamos e coordinamos diferentes cursos e opleidingen. A opleiding dat kan je bij mij, dat heb ik bij obstetrie, maar soms meestal obstetrie verpleegkundige, maar met de coördineren andere opleidingen tambi. Lo que me gusta tá, quando trabalho zelfstandig, nós cada die collega junto, nós cada tem outro specialisatie bij nós, pero zijn ook mensen que nós hobby bij samen tambi. Na HOH Academy, teamwork dat hoop ik importante. Lo que me gusta hobby, da ora come te va estudiante ante 30 del servicio hospital con poco conocimiento y experiencia y poco a poco donde va creciendo vira un specialista riba nang terreno. Specialmente ora estudiante nang recibi un certificato ora nang cava na opleiding e sorriso come te va riba nang cara, lo qual ta si mi hopi contento y orgulloso. Je bent medewerker van de maand, door je collega's ben je uitgekozen. En ze hebben je benoemd omdat je, als je kijkt naar Trusted, dat je echt een ware teamplayer bent. En ondanks dat je dit niet helemaal met patiënten te doen hebt, sta je eigenlijk wel indirect voor hun klaar. En ben je eigenlijk gewoon altijd bezig om te zorgen dat iedereen begrip heeft voor elkaar, begrip heeft voor dat wat we doen met elkaar, dus om de visie van het ziekenhuis te bereiken. Ik ben als directeur heel erg blij met mensen zoals jij. En ik vind het super leuk dat je uitgekozen bent en dat natuurlijk ook gewoon je familie er is en dat je dat je hier gewaardeerd wordt door heel veel mensen. En ik denk dat daarom sta je ook in het zonnetje vandaag. Lintje is al jaren een vaste waarde. Ze is betrouwbaar, niks is haar te veel. Ze is ook echt de mama van ons team. We houden heel veel van haar en we zijn heel blij dat ze deel van ons team uitmaakt. En daarom moet zij employee of the month zijn. Ora nombrar como empleado de Luna, tá hobby emocionante. Me gusta meu trabalho, me vim todo dia a meu trabalho com hobby amor, pero não verwacht nunca de eu reconhecer para esse. Dus we zijn heel agradecer toe mijn collega na het hospital, que kennen we trabalhar todo dia samen. Dank je voor je oportunidade.